We zullen ook tijd voor je maken als je tijd of verdriet hebt. We zullen naar je luisteren op alles wat zich in je leeft. Houden van je zoals je bent. Je eigen persoonlijkheid, je handen waarmee ze je ontdekken. We willen je steeds respecteren. We willen je laten opgroeien in de geest van vriendschap, een geest van Jezus evangelie. Dat ook jij anderen zo lief hebben. We willen een tochtgenoot zijn op je weg. We hopen dat het vertrouwen tussen ons tot iets moois mag uitgroeien. Dankjewel. Dat gaan we doen. En dan de woorden vanwege Peter en Peter. Peter en Peter, u stelt zich vandaag op een bijzondere wijze wordt voor dit kind. Wilt gij aanvaarden Arjen een bijzondere plaats in uw hart te geven en hem te blijven omringen met uw aandacht, uw zorg en uw bewerking? Arjen veroverde al een speciaal plaatsje in ons hart. We beloven Arjen steeds te begeleiden en hem een dag gaan dagjes. We willen voor Arjen een steun zijn in de groei naar een liefdevol mens. Wij beloven hem te omringen met onze zorg en ons gebed. En dan mogen vader en moeder en Peter en Peter en de priester hun rechterhand uitstrekken over het oogje van de Heer. God onze Vader, uw Zoon Jezus Christus, heeft kinderen de hand opgelegd om zo te tonen hoe gij voor hen zorgt. Houd dan vandaag mede uw beschermende hand boven Arjen. Bescherm hem tegen verkeerde invloeden. Laat hem ervaren dat gij God uw reddende hand nooit terugtrekt. En geef dat wij die aan deze wereld bouwen, Arjen voor mogen gaan in alles wat goed en waar is. Laat hem alle geluk vinden dat onder ons mensen mogelijk is.